Laag is de polder die zich voegt naar rechte lijnen. Smal is de sloot die voert naar de herinnering. Dichtbij is het verleden. Vanaf de stad strekt het water zich uit. Water dat land moest worden. Ontworpen land, gewonnen land. Land dat de groeiende hoofdstad zou moeten voorzien in een toenemende behoefte aan voedsel. De burgerij keek naar het noorden. Daar lag het Beemstermeer. Wieken draaide en de Beemster werd drooggemalen. Een nieuw landschap werd uitgetekend. Een netwerk van volmaakt evenwijdige lijnen op het platte papier. Een rasterwerk van vierkanten, gevormd door de waterlopen en wegen in het vlakke land. Hier was een ruimtelijk ontwerp voor de ideale stad op de schaal van een heel landschap. Een ook nu nog uniek waterbouwkundig stelsel. Hier was een leeg land voor boerderijen, buitenplaatsen en lusthoven. Nut en schoonheid werden verenigd. De vaart ligt als een ring van herinnering om de groene polder heen. In het groene achterland van de hoofdstad is de mens de maat van alle dingen. Droogmakerij De Beemster, een UNESCO werelderfgoed.